Goeie. Goedemiddag. Goeiemiddag. Goeiedag. Wij binnen van Heer Ja. en ik zeg deze mooie auto's beduipt hier staan. Ja, dat klopt. En bist ook dan Wondere Wouter? Ja, dat ben ik. Ja. Hallo. Ja, sorry dat we die even steuren. Wat wie stond dan? Nou, ik ben wat administratie, denk je zo aan het doen. Dus niks bijzonders op dit moment. Wat voorbereidingjes. Dus dat. Ja. Maar als ik het zo zie, dan bist dus theatertroubadour. Ja, dat klopt. Ja, ik maak ze muziek en ik maak ze theater. Ja. En dan reis ik stil Friesland of hoe gaat dat? Nou, net al in Friesland. Vooral ik trot hele longen. En ik heb zelfs in Frankrijk alles optreden en in België. En hoe is het op het stuit om troubadour te wezen? Nou, wel oké. Ja. Ja, er is niks mis mee om troubadour te wezen. Maar troubadour, ja, theater, troubadour, ik neem dat zo omdat ik eigenlijk al je verhaaltjes vertel met de muziek. Dus ik ben veskes met al je liedse verhaaltjes in zitten. En een gewone troubadour is iemand die gewoon alle top 40 hits uit zijn holle ken. En ik vertel wat meer de verhaaltjes. En is dit dan misschien ook de periode om online materiaal te werken? Ja, vaak wel. Ja, vaak wel. Het is net zo dat ik heel bewust nadenk over de momenten van, oh, nou maak ik maar eens even een veskeskroot. Het is meestal dat de borrelt al een skoft wat. Dat heb ik vaak zelf net eens in de gaten. Daar ren je dan maar om. En op de meest ongelukkige plakken komt dan niet een mooie zin in je holle. En nou, dan moet je dat ergens opschroeven. We rekken een stukje papier. Dan heb je zo'n roeg zintje heb je dan. En dan is het pop. En dan komt er niet een veske uit. Ik ken even, ik heb niet alle schriftje met en weg. Dus als je dit soort schriftjes eruit, dan zijn dit soort krabbels. Dit binnen droombeelden binnen dit. Je werkt wekker man met dit soort dingen. Je hebt bijvoorbeeld zijn existentie. Cursus, hoe word ik leuk? Wil je het antwoord echt weten of wat ik ervan vond? Vraagteken. Ik ben van die loze dingen. Prins Christophe Dupape van Onderland. De rijkste man op de wereld. Pieter Jan is kamperen zat en kiept zijn grote nieuwe bungalowtent de sloot in. Ik help nog wat door haringen uit de grond te trekken. Nou, weer van die dingen, dat is... Mantgem is nog maar één straat. De hele dorp verdwenen is. Ik ben een Mantgemer van geboorte, dus... En ik zweer die, ik heb geen geweer, nee, ik heb geen geweer. Oh, dat wie een poging, er heeft hier een keer op Facebook vregen me of er een Nirvana-veske vertaald worden kon. En I swear I don't have a gun. En ik zweer, ik heb geen geweer, nee, ik heb geen geweer. Kom, zoals het best, zoals het best. Ik hier al wel, dat heeft wel fantasie. Ja, daar komt het al wel voor. Ik weet net waar het al je waar komt, ja, maar dat is er gewoon. Uiteindelijk wordt het veskes. Ja, uiteindelijk wordt veskes. Kist u zien van die veskes jaren litten? Ja, welke? Is dan de vraag. Nou, het is een droomvesk eigenlijk, is het leukste dan, hè? Ik heb nog net zong, dus de stem is nog hartstikke koud. Op andere planeten, daar sterft het van het leven. En restaurants die heten een uniek cosmic taal. Kom eten, echt niet raar. Het is in mijn dromen waar. Zonneklaar, geloof je dromen maar. Er is een pretpark op de maan en Uranus ringen zijn een kartbaan. Bij Sirius ben ik laatst nog naar de bioscoop gegaan. Echt niet raar, het is in mijn dromen waar. Zonneklaar, geloof je dromen maar. Kijk niet zo raar, bekijk het zonneklaar. Want het is heus waar, geloof je dromen maar. Allemaal, dat is een echt droomliedje dus.